Ja? Zet ik altijd op haar tand. Mooi, meiden. Wendy is er ook weer. Ik wil graag even de tassen van tafel. Mobiel zijn. Ponypak staat aan. Lisa, neem eens staan. Ga tegen de tas. Lisa. Tas nog even tafel schuiven. Oké, jongens. En nu let jullie op. We gaan vandaag de posters afronden. Als het goed is hebben jullie spul meegenomen, want jullie weten hoe het hier zit met computers. Ik heb met één persoon afgesproken diegene ook nog uitprinten. Komen er meer is dat geen probleem, dat kan. Aan het eind van deze les wil ik alle posters hier op deze tafel hebben. Dus jullie mogen deze les zelfstandig bezig. Wacht heel even, Wendy, kom zo bij je. Ik ben er om vragen te beantwoorden. En meneer Harp is er eventueel ook als ik druk bezig ben. En ik wil vooral zien dat ook de meiden die er afgelopen dinsdag niet waren, Charmaine en Jessica, als het goed is zijn ze al geïnformeerd. Maar Ja, gisteren. Ja, vraag ik om jouw antwoord, Charmaine. Als ik klaar ben met mijn uitleg en als jullie in groepjes zitten, kom ik even bij jullie groepjes langs, zodat ik even kan horen hoe jullie dit hebben aangepakt. Zijn er nog vragen? Ja. Wendy? Nou, op wat voor papier moet die poster? Op een A4? Kijk, hier ligt allemaal papier. Nee! Ik wil een groene. Ik heb wel. Jongens, maar dat even vragen. Vertel. Ja, wij hebben een probleem, want ja, Andrea is er niet. Oké, hebben we het er zo even over. Wij hebben ook een probleem. Andrew is op vakantie. Jongens, heeft iemand nog meer een vraag? Oké, dan mogen jullie... Jongens, we hadden een afspraak gemaakt. Ik wil graag dat jullie in groepjes gaan zitten en even kijken wat iedereen al heeft. En ik loop wel langs om te kijken. Ja, we moeten nog printen. Ja, je moet ook nog printen. Ik had een afspraak. Jij had een date. Jij wil printen. Mevrouw. Ik denk dat ik wel deze